Hi, welkom dat je meekijkt en wat leuk dat je ook meedoet in deze challenge van de Inktober Tangles bij Seven Forest Five Rivers. De Singaporese dames Debbie en Jennifer. Jennifer heeft deze lijst samengesteld en ik neem je vandaag mee in dag 28 met een ontzettende leuke tangle die de naam Effie heeft. En ik zat ernaar te kijken. Ik heb hem nog niet eerder gedaan. Dus dat is wel weer heel grappig. Dat je door zo'n challenge weer nieuwe dingen leert. En ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Zo, de Effie. Ik neem jullie mee in de Effie. Van Annette Rumpler. En ik werk op een bijou. En die is niet zo heel groot. Dus het is voor mij ook meer dat ik laat zien hoe de tangle eruit ziet. En ik ga even een poes opzij schuiven. Dus, de Effie. Wat ik zo gaaf vind aan tangles is dat ze zien er heel gecompliceerd uit, maar ze bestaan uit hele simpele lijnen. En de Effie is eigenlijk ook zo. Het is een cirkel met twee vleugeltjes. En dan vul je zeg maar een randje op en dan connect je deze met de cirkel eigenlijk, waarbij je dus wel ruimte laat zeg maar voor ertussen. En dat vind ik wel erg grappig. En dan ga ik er hier nog eentje maken. Iets groter. Zo. En uiteraard gaat hij hier erachter langs. En doe ik 1, 2, 3. Hier. Nou, die komt er dan weer achterlangs. Zo. Dan zou je er bijvoorbeeld hier nog eentje kunnen doen. Kleintje. En Poes komt weer even meekijken. Ja, ze is net bij ons, dus het is een beetje lastig om haar, het is trouwens een hem, weg te sturen. Nou, hier zou je dan een pareltje in kunnen maken. Dat stel ik me dan zo voor. Ook deze tangle is voor mij dus nieuw. Superleuke organische tangles. En uiteraard kunnen ze ook op een stam staan. Zo. En dan kan ik me voorstellen dat er hier wellicht wat schaduw is.
Ik vind het wel super leuk om deze vaker te gaan tekenen. En dat is echt een beetje meer te gaan exploreren. Nou, superleuk. Ik kan inmiddels niet meer vinden waar mijn bijou is gebleven. Volgens mij had ik Enjoy the Shade. Oh, poes ligt daarop. Kijk. Nou, rest mij nog heel even mijn naam. Zo, wat een leuke tengel. En ook heb ik expres wat witruimte leeg gelaten voor het laatste stadium van deze Inktober tengels. En ik wil je bedanken voor het meekijken. Laat gerust als je vragen hebt een reactie achter. En dan hoop ik dat je een hele prettige dag hebt. En wie weet tot morgen.